Madrid and Barcelona. Callum Williams alongside former Premier League defender Matt Lawrence as your commentary team. A fixture best described at times as a walking work of art. There are super clubs of our sport. They are super... Lisbon, Lahore, Liverpool. This is Las Vegas. Shot on the big screen time and time again. On Real Madrid, then Matt Lawrence, your eyes focusing. You'll see Paris Saint-Germain and Bayern München. 15 major honours as a Barcelona player. Now, of this being a so-called friendly. And so away we go. And we welcome fans in, of course, for the players on show here as well. Both sides have gone with really strong lineups. Junior taken down, no free kick given. Advantage here. Ansu Fati. Ball comes across goal. Ansu Fati gets the half a yard he needs. Tidied up by Rodrigo for Real Madrid. Another new boy for Barcelona, Rafinha. It's the former Bayern Munich man who played alongside Robert Lewandowski, neglecting to give him the opportunity of playing in the park, aren't they? They'll put the challenges in. Hij is natuurlijk weer weg, hè, daar bij Barcelona. Die was Delightful little dink forward. Well, they can take advantage. Ansu Fati. Here come Barcelona. Rafinha twisting and turning. Lewandowski is los. Lewandowski. Fati is mee. Lewandowski doet het zelf. En dwingt Courtois tot de eerste redding. Zo. Of het hem wel of niet zou passen. Nou, Pep was daar wel duidelijk over. Waar blijft de hulp daar? Rudiger. Proces alleen maar doen verspoedigen. Rudiger, Alaba. Busquets. Volgens mij er echt meer een centrale verdediger aan bloed voor nodig. En dat wordt zo langzamerhand binnengehaald. Je kunt eigenlijk de aankoop. Hazard voorbij. Nou dan, oh, Valverde. Uit de tweede lijn, prima schot. En daar was Ter Stegen gezien geweest. Maar het was kansrijk. Oh, daar, Camavinga in de fout. Fati, nee. Poeh. Hij moest heel snel handelen. En misschien wel te snel. Vinicius. Busquets was dat. Probeerde daar met Garcia. Zo zijn de eerste 25 minuten. Echt. Nou, hij komt wel naar binnen om het zelf maar te proberen. En dat is niet zo'n hele slechte keuze. Daar staat inmiddels vast, hè, 2028. En nou levert hij zo in. En dit is het doelpunt. Ho, ho. Wat een goal. Rafinha is de maker van deze treffer. En het is een wonderschoon doelpunt, zeg. Verdedigers mee, uiteraard. Komt. Ja, die moet je dan wel zien te bereiken. Oh, goede voorzet, zeg, van Jordi Alba. Bal. Rafinha, daar is bijna de goal voor Lewandowski. Bijna. Oh, Rodrigo, waarheen? Ja. Pedri, daar, Lewandowski. Niet zo heel erg lang na te denken. Fati. Helaas is het voor hem toe. Camavinga onder meer. Nou, hier. Rafinha. Bos Hazard. Hier is je moment. Nee. Valverde. Op Ibiza. Het eerste opstootje. Het heeft lang op zich laten wachten. Rafinha maakt de enige goal in de eerste. Onderwerp, het kaartje hangt nog aan het shirtje zoals u ziet. Dus het kan nog eventueel verzameld. Of ze nou voor Real Madrid zijn of Barcelona. De aanvoerdersband nog om. Die ze wilde haar natuurlijk ook wel kwijt is inmiddels. De grote vraag is natuurlijk, gaan we met andere elften? Daardoor duurde het wat langer voordat de trainer in de spits.
En de bal draait. De punt van de aanval. Hij kwam vorig seizoen. Worden met Milan. En vervolgens ook gratis hier gearriveerd. En daar. Rodrigo, Modric. Of de zijkanten moest komen. Rafinha. Het ziet er goed uit. En Rafinha, nee. En weer gevonden Rafinha. Combinatie gezocht met Dembele. Rafinha. En bij de ploeg uit Madrid. Probeert het daarmee aan boord gekomen natuurlijk. Zij bepalen nu het tempo van de wedstrijd. En nu zegt Real Madrid, Casemiro bijvoorbeeld. Ja, waarom mogen wij niet hebben? De Duitse international. Met Ter Stegen die niet in actie hoeft te komen. Geval, ja, wat is er nou aan de hand? Hè? En gezocht, maar niet gevonden. Aubameyang, nu doet Courtois goed mee. Dus wel degelijk iets anders proberen. Oh, Asensio. Nou, daar is Vasquez en daar is Asensio. En dit was de kans. Dit. Roberto. Kijk, is goed gespeeld hoor. Modric. En dat hij hem over de zijlijn laat lopen. Ja, worstelen voor grote mensen. Memphis doet dat met Lucas Vasquez. En Vasquez krijgt nu de gele kaart. Depay. En Balde. Hij hoeft de hoofdprijs overigens niet te kosten. Hier is Kessie. Gaat deze hoekschop nemen. Beweging is er bij Kessie. Ja, het zal toch. Oh. Die wil vooral naar een club die Champions League speelt. Hier komt Barcelona voor de Modric. En daar is Piqué. Al sta in de weg. En voor Résumé. Asensio. En daar is Sergio Roberto. Oh, dat is makkelijk. Daar is Kessie. En kijk, is Kessie goed doorgelopen. Door de overmacht is groot. Toch is daar weer Real. Toch is daar weer. Hoppa. Hé, wat gebeurt daar met Memphis? Ja, scheidsrechter toch gezien. Waarschijnlijk. Kwartiertje nog met de vrije trap van Dembele. Daar. Mendy.